Je belt het de kroon op je werk natuurlijk als je een keer een hit scoort waarvan je zegt van jongens, dit is echt zo'n nummer 1 hit die niemand vergeet meer in het leven, weet je wel. En dat zijn allemaal dingen die je natuurlijk ten alle tijden leuk vindt en graag een keer mee wil maken. Vroeger was ik er heel erg mee bezig en dan wilde ik het per se hebben. En tegenwoordig ben ik wel zo ver, zo realistisch, dat we weten dat het Nederlandse lied belangrijk is voor ons. Jullie zijn natuurlijk een hele grote steun voor ons. Maar het is zo moeilijk om tegenwoordig die grote hit te scoren. Dus ik zeg ook, ik laat het over me heen komen, ik wacht wel af. En gebeurt het, dan gebeurt het. Gebeurt het niet. En ik kan doorgaan zoals op de manier waar ik nu mee bezig ben, dan ben ik tevreden. Peter Beense in Ziggo Dome, is dat nog een optie? Je weet het nooit. Ze hebben wel mensen nodig bij de garderobe dus. Nee. Nee. Nee, kijk. Ik ben blij. Kijk, de tijd is op dit moment niet zo dat je zegt van ik ga die grote risico's aan. Ziggo Dome is natuurlijk 15.000, 16.000 mensen. Dat is een heleboel hoor. Laat mij nou maar gewoon lekker, als ik de Heineken Musical vol krijg, dan ben ik heel erg tevreden. Want het is best een hele grote zaal. 5.500 mensen. Nou, dan sla ik mijn handjes in elkaar en zeg ik jongens, dit is een topfeest geslaagd. En een kroon op mijn 30-jarig jubileum.